Poepen. Het is een lastig onderwerp, maar ja, we doen het allemaal en de ene iets vaker dan de ander. Maar wat is nou gezond? Elke dag gaan? 1 keer in de week? 3 keer per dag? Ik ga het uitzoeken. Oplossing en medisch dreigement. Ik denk 1 keer per dag, 2 keer per dag, zoiets. Ik zelf ga 1 keer per dag, denk ik, ja. Dus het lijkt me dat als je het een week niet hebt, dat het niet heel gezond is. Nee, dat hoeft niet per se. Nee, als je maar gewoon regelmatig gaat en er geen problemen mee ondervindt, denk ik. Hadassa. Hey, hallo. Hoi. Jij bent poepspecialist. Ja, dat klopt. Vertel, wat is een poepspecialist? Iemand die van alles weet over poepen en poepproblemen. Maar waarom word je poepspecialist? Nou, poep is nogal taboe. Het woord uitspreken is al een taboe en ook naar het toilet gaan, de stank, alles eromheen is, zeg maar shit. Hoe werkt de stoelgang precies? Alles wat we eten wordt verteerd door ons lichaam. In de dunne darm worden vitamines, bouwstoffen, mineralen uit de voeding gehaald. De reis gaat dan verder naar de dikke darm. Daar wordt vocht onttrokken en dan blijft troep over. En die troep wordt samen bacteriën poep en die gaat richting het laatste stukje van de dikke darm, de endeldarm. Jij helpt kinderen en mensen met poepproblemen. Nou heb ik een zoontje die toen hij kleiner was echt niet durfde te poepen. Maar komen dit soort problemen nou vaker voor? Heel vaak. En wat jij noemt, dat is eigenlijk een van de grootste problemen. Het niet durven, het niet kunnen of het niet willen poepen. En wat is dan heel vaak? Bij de volwassenen komt het vooral voor bij vrouwen. 1 op de 3 vrouwen heeft last van verstopping. En bij kinderen weten we dat er ongeveer 100.000 kinderen per jaar hiervan last hebben. Wat is dan precies de oorzaak dat je niet wil of niet kan of niet durft? Poepen is een taboe. Mensen schamen zich op een of andere manier om te gaan poepen, terwijl het normaalste ding van de wereld is. Want we eten allemaal, dus we moeten ook allemaal poepen. Nou, stel maar voor, je bent op het werk en je moet heel nodig en er zit een collega vlak bij het toilet. Ja, dan denk je, jeetje, gaat hij het ruiken? Ik hou het maar liever op. Hetzelfde in een vliegtuig. Iedereen die ziet je uit de wc komen en die denkt, oh mijn god, ze weten dat ik het ben geweest. Ook met kinderen op school, precies hetzelfde probleem. Kinderen durven niet te gaan omdat ze dan bang zijn dat ze gepest worden omdat zij degene zijn die stinken. Dus kiezen mensen ervoor, niet altijd bewust, het gaat meestal onbewust, om hun poep op te houden. Wat heel vervelend is natuurlijk. Dat is hartstikke lastig. Wat kunnen eigenlijk de gevolgen zijn als je je poep heel lang ophoudt? Nou, je krijgt buikpijn, opgeblazen gevoel, je zit niet meer lekker in je vel. Je krijgt je poep er niet meer gemakkelijk uit. Poepen kan pijn gaan doen. Minder eetlust. Dus ja, eigenlijk, zeker op vakantie, wordt je vakantie behoorlijk verpest als je niet lekker kan poepen. Dus een goede stoelgang is gewoon heel erg belangrijk. Dat is hartstikke belangrijk. Je moet natuurlijk lekker in beweging blijven. En dat is gezond. Luc, goed dat ik jou hier tref. Want als het goed is, kan je me alles vertellen over het verhelpen van een moeilijke stoelgang. Ja. Het komt regelmatig voor dat mensen problemen hebben met hun stoelgang, dat een normale, natuurlijke, ontspannen stoelgang niet lukt. En ja, dan moet je de mensen helpen en er zijn een aantal mogelijkheden voor. En wat voor mogelijkheden zijn dat dan? Nou, vooral eerst is het belangrijk dat men een goede lifestyle, dat men die erop aanpast. Dat wil zeggen voldoende beweging, voldoende vocht innemen, goed gevarieerd voedsel, bij voorkeur vezelrijk voedsel, want dat helpt de stoelgang en ondersteunt de stoelgang. Maar wat als dat niet voldoende is? Nou, mocht je lifestyle niet toereikend zijn of veranderende omstandigheden, dan kun je hulp zoeken door natuurlijke voedingssupplementen te gebruiken. En dat helpt, dat ondersteunt je stoelgang. En hoe werkt dat dan? Nou, van nature zit er in je endeldarm een stuwende werking, de peristaltiek. En nogmaals, bij die gezonde lifestyle moet dat voldoende zijn, maar het kan zijn dat dat niet voldoende is. En dan zorgt wat die darmfunctiecomplex ervoor dat die stuwing ondersteund wordt. En is dat dan iets wat je voor de rest van je leven moet gebruiken? Nee, je moet eigenlijk trachten om middels de normale lifestyle tips dat te onderhouden. Maar met name als je een aantal dagen vast gaat zitten of op momenten dat je zelf weet, dat weten mensen vaak zelf wel, van hier ga ik een probleem krijgen, dan kun je het gebruiken om het op gang te brengen. Ja, want ik hoor zo vaak mensen die dan zeggen, ja, op vakantie heb ik echt heel veel moeite om te gaan. Of ik wil liever niet. Of inderdaad op een camping met een rol onder je arm. Is dat toch vaak een taboe. Maar hoe kan dat eigenlijk? Ja, dat zit in de mensen hun hoofd. Het is niet het vertrouwde potje waar ze op zitten. Andere omgeving, andere mensen.
Daarnaast op vakantie bijvoorbeeld ook, wat nog mee kan spelen is, je hebt de kinderen bij je. Dat geeft wat stress, dus dat is drukker in je hoofd. Ander eten, misschien in een andere tijdzone, waardoor je normale ritme verstoord is. En inderdaad dat vreemde toilet, wat je niet kent. Dat vind je, er zijn mensen die vinden dat angstig en die durven dan niet naar de wc. Dat is echt heel erg vervelend natuurlijk. We hebben het nu wel over het belang van een gezonde stoelgang, maar wanneer heb je nou echt een gezonde stoelgang? Ja, kijk, er wordt wel eens gezegd dat je elke dag naar het toilet moet. Dat is niet waar. Dat kan, is wel prettig, is aangenaam, maar hoeft niet per se. Als je maar, je hebt een gezonde stoelgang als je er niet over na hoeft te denken. Als het vanzelf gaat en als je er niet mee bezig bent. En dat is voor de een 3 keer per dag en voor de ander 3 keer per week. Als je maar relaxed naar het potje kunt. Oké, dus voor een gezonde stoelgang hoef je niet per se elke dag naar het toilet. Nee, niet per se. Nou, het is dus in ieder geval niet waar dat je alleen een goede stoelgang hebt als je elke dag gaat. Als je gewoon probleemloos en regelmatig naar het toilet gaat, is er niets aan de hand. Oh, mooi, dank je.